Snieën, gladens en kjeld. De winter had de eerste slag oer Noordoost-Friesland maken. Tijd voor de strooiwijn van de provincie om ook weer uit haar opslag wij te rollen. We hebben zelfs 400 kilometer provinciale dikken, een 200 kilometer fietspaden en nog een 120 kilometer paralleldikken die gestrooid worden moeten. Zodat we hier op de achtergrond zeggen, dit is steunpunt Dokkum alleen nogal. Leidt 600 ton, de drie strooirondes west en er is nog 450 ton oer. Dat Else strooironde hier in de omkrieten alleen nogal is een 50 ton. En als we dan heel wijs binnen, dan wordt het er gauw weer bijvuld. Maar de onkomende nachtfrosten zal de provincie en de gemeente het druk houden met het strooien. Maar zo strooien alleenig, dat is net genoeg. De centrale as wie bij gelijk stonden ze te moon op een aantal plakken nog vrij glad. Visser die laat uit hoe dat komt. We bezieken altijd op het tier te strooien, preventief. En onvullend en curatief is maar. En dan geef ik terug, omdat het klaar is, dat het weer helemaal veilig is. Maar feit is wel, we kunnen strooien. En dat is al een mix van de zout en de vloeistof. Alleen nog zout zou ik voortwaaien. Dat we deel gooit, maar dan moet het nog wel inrieden worden. Het moet werkje. En daarvoor zijn wel auto's nodig. Het liefst auto's die het mooi op afstaan achter corona rijden. Visser wil de automobilisten ook nog een tipje mee aan. De situaties kunnen verriefelijk wezen. Wij doen ons best, maar dat willen we graag de meesten ook mee aan. Wees voorzichtig.